Ik ga zeggen naar mijn hersenvak wordt mijn specialisatie toch portret. Omdat ik zo blij wie dat ik weer gewoon koe wat ik zo graag wil. Ik in deze zwaarhal. Dat ik in staat ben om mensen daar op foto te zetten, hun gemak te stellen en toch überhaupt praten te kennen. Ja. Het is 2018 had fotograaf Arie Bruinsma een herseninfarct krijgt. Na een zware tijd van herstel in het UMCG en in Beesterschweg zet hij hem nou weer vol in voor de fotografie. Maar het project Het Gezicht van Friesland wil Bruinsma laten dat er waarom is. Ik ben misschien wel sterker gekomen dan ik erin ben. Hij gaf me heel veel energie. Ja, echt van hey, ik ben weer waarom. In Het Gezicht van Friesland worden 111 bekende en onbekende Friezen portretteerd. Ze vertellen over haar band met Friesland. Ja, nou, dat hij mij vroeg, ik voelde mij eerst net zo heel erg onspruts om daarvoor op de foto te gaan. Maar natuurlijk voor Arie doet het natuurlijk wel. Maar want hij verboend het met legacy erom. En ja, dat had toch wel een hele lading van nou, ben ik daar dan geschikt voor? Hij wil achter dingen komen van nou, waarom ben mensen in Friesland zo gelukkig? En ik mensen buiten Friesland, die hebben wat met Friesland. En ja, wat ik zei net alleen nog vanwege het scootjesielen of het keertsen of het Frieske hinder of de Alverstertocht. Maar er is meer, denkt hij. En dat wil er uitvinden. Ja, is toch wel bijzonder. Ja, dat ben ik. Ja, best u dat? Dat ben ik. Vind ik. Ik vind het prachtig. En de zieke is de mooiste er maar uit. Ja, toch ik. Je zit voor blijer. Ja. Dus je bent nog steeds, godzijdank, technisch goed genoeg als fotograaf. Wie in de regio, lichamelijk, om elke dag op en neer in de bed te komen, toch weer zijn knokken weer voor. Maar ja, de besluit kan dan natuurlijk in een grenslijn ziekenhuis. En dat ben jou heel hard. Ik denk, ja, ik ga er net, in al mijn mentaliteit die ik heb, kan ik erin zetten om weer beter te worden. Nou, dat is knap slagen. Dus ik kan weer. Ik kan een foto maken. Nou, maar daar heb ik wel log van. En het gevoel nou haast vooral, ja, dat van hé, ik ken het weer. Ben er weer. Het boek wordt 22 februari Stakkomier uitgebracht.